Ik begreep dat toch ik mij, dat stond het Grut Fries dicté. Ja, dat wie nice van die geloof. Dat wie nice van me. Het smargenwetter spotten van het Perslijn af. Hoe schreeuwst je op Perslijn? Ik denk P-O-R-S-L-E-I-N. Ja. En beigekleurig zwilk. En dan vanzelf beigekleurig. B-E mijn kapke. Z-J-E-K-L-E-U-R-I-C-H. Ja, best. Mooi. Kijk er maar voor. Je wordt een daagje in het dicté van voor hier neemt. Ik zou het gewoon ook schreeuwen. Het staat in de tekst als maar streepjes ertussen. Nou, oké. Dan moet ik nog even naar zien. En voor de rest ben ik er klaar voor. Het Fries dicté bij Omroep Friesland op woensdag 20 maart.